Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Welkom allemaal bij deze derde aflevering van onze podcast. Welkom ook aan jou, Emma. Dankjewel. Het fijn om weer met jou in gesprek te mogen gaan vandaag. Wij nemen verschillende afleveringen tegelijk op over het algemeen. Dus dat betekent dat we ook niet gelijk iets kunnen doen met de feedback die wij krijgen. Maar wij waarderen de feedback wel ontzettend en ook de vragen die er komen. Dus wij proberen dat steeds wel mee te nemen als we weer gaan opnemen. En zo heb ik ook het een en het ander aan feedback gekregen over de verschillende vormen van DIS en dissociatie. En dat het niet altijd zo in elkaar zit zoals we vorige keren besproken hebben. Dat het niet altijd je ouders zijn bijvoorbeeld die in het netwerk zitten of in de cult zitten. Dat het ook andere verzorgers of nabije mensen kunnen zijn die dader zijn. Het kan ook zijn dat je bijvoorbeeld als 6 of als 8-jarig kind pas in het netwerk terechtkomt. En dan krijg je misschien niet meer DIS zoals we dat in de vorige afleveringen besproken hebben. Als je dan hele ernstige en heftige dingen meemaakt, wat je dan natuurlijk ook nog steeds meemaakt, dan splits je misschien wel in 2 verschillende delen. De ene die dat verdraagt en meemaakt en de andere die daar niet zoveel van af weet en die het dagelijkse leven doorleeft. Maar als je dan later in een netwerk komt, hè? Als je daar dus niet met je ouders mee ingroeit, maar dus vanaf een jaar of 8. Wat voor een soort van DIS ontwikkel je dan? Is het dan ook nog trainbaar, die DIS? Of is het dus echt dat je de emoties van je afgaan, zeg maar? Ik denk vooral dat laatste. Ik denk dat ze wel proberen nog steeds om je te trainen, om je te programmeren. Maar als dat natuurlijk niet vanaf de hele vroege basis is gebeurd, ik zal maar zeggen, dan pakt het minder. Hè? Dan zit het minder diep in je systeem. Dus dan proberen ze het nog steeds wel. Maar ik denk dat het inderdaad vooral heel erg is dat je dan niet alles hoeft te voelen. Want dat is natuurlijk gewoon niet te doen. Dan ben je nog steeds een klein kindje. Ja, precies. Hè? En dat is natuurlijk niet te doen om dat soort dingen dan te voelen. Het is natuurlijk wel vaak zo dat er dan toch in je gezin van herkomst wel een bepaalde opening of kwetsbaarheid moet zitten. Hè? Want dat weten de daders denk ik als geen ander. Welke kinderen ze er dan uit moeten pikken als je een wat ouder kind bent. Ja, want als je dus je ouders daar niet als eerste graad zeg maar in betrokken zijn. Hoe ga je dan mee naar bijvoorbeeld de feesten? Zijn de ouders er helemaal niet bij betrokken? Die weten dus echt niet waar het kind dan is? Of weten ze het wel en gaat het met oom mee? Of wat weten de ouders dan wel of niet? Heb je daar een idee van? Van wat ik teruggehoord heb kan het denk ik beide zo zijn. Dat ouders het wel weten of dat ouders het niet weten. Ja, dus als de ouders er niet bij betrokken zijn, kan het bijvoorbeeld zijn dat het kind bij een familielid of bij een vriend of een kennis van de ouders gaat logeren, zonder dat de ouders weten dat die mensen betrokken zijn. En dan bijvoorbeeld meegenomen wordt naar de feesten of naar andere cultactiviteiten. En hoe werkt dat dan? Want het kind komt weer terug. Dat heeft pijn in het lijf, zeg maar. Ik als moeder zou dat merken, zeg maar. Dat een kind, naar mijn idee, afstand houdt of onverklaarbare blauwe plekken heeft ergens. Precies. Daarom zei ik ook wel dat ik denk dat er toch een bepaalde kwetsbaarheid in dat gezin van herkomst moet zijn. Hè? Waar misschien al sprake is van bijvoorbeeld verwaarlozing of niet echt de focus op hoe gaat het met de kinderen. Ouders zijn misschien vaak weg of dat er dus eigenlijk een soort gaten zijn waarin het kind aan zichzelf is overgeleverd. Waardoor het toch mogelijk is om dan in dit soort dingen terecht te komen. Ik denk ook wel dat kinderen, als ze op latere leeftijd daarin worden meegenomen, is 1 keer de eerste keer. Hè? Ja. Vanuit een situatie waarin die daar niet mee bekend is al.
En ik denk dat er dan ook heel sterk ingezet wordt op dat je het niet mag vertellen, dat je je mond dicht moet houden. Precies. Of dat er een alternatieve verklaring voor is wat er misschien zichtbaar aan je is. Of dat ze natuurlijk onzichtbare letsel toebrengen, want daar zijn ze natuurlijk ook heel goed in. Ja. Dus ik denk dat daar dan extra op misschien wel op wordt ingezet. Dat ze het dus niet natuurlijk thuis mogen vertellen. Of niet mogen laten weten of laten merken. En als er aan de andere kant van de lijn dan ook misschien niet die afstemming is op het kind. Ja. Hè, daar hebben ze toch een neus voor natuurlijk. Om welke kinderen zijn daar kwetsbaar in. Hebben misschien geen thuisfront die daar heel goed afgestemd is op het kind. En heel goed let op hoe het met het kind gaat. Door wat voor omstandigheden dan ook. Hoeft ook niet altijd qua je wil natuurlijk te zijn. Nee, maar eigenlijk wordt het dus ook niet goed op het kind gelet. In wat voor vorm het weer thuis komt naar een logeerpartij. Dat denk ik wel, ja. Oh, dat is wel echt wel heel erg anders dan hoe het bij mij is gegaan. Ja, hoe is dat dan bij jou gegaan, Emma? Nou ja, mijn training is eigenlijk direct vanaf mijn geboorte. Nou ja, eigenlijk al bij mijn verwekking, zeg maar. Hoe ik verwekt ben. En dat was al op een cultfeest is dat gebeurd. Met veel geweld en een verkrachting. Dat weet ik niet van mezelf natuurlijk. Maar zo zijn de verhalen hoe kinderen in een netwerk gemaakt worden. In de baarmoeder is veel geweld geweest. Er wordt veel angst aangejaagd aan de moeder. Aan mijn moeder dus. Maar ook geslagen. En dat maakt eigenlijk dat je dus eigenlijk in de baarmoeder al geen veilige plek hebt. Dat het onzeker is. Dat het gewelddadig is. En toen ik geboren werd. Toen ben ik 24 uur alleen weggelegd. En daar hebben ze mij alleen gelaten dus. En in die tijd kwam dus een trainer bij mij. En die heeft mij als babytje zoveel pijn gedaan. En toen keek hij eigenlijk naar wat hij zag bij mij. Van als ze pijn wordt gedaan, gaat ze zich dan terugtrekken? Of zoekt ze contact zoekt ze troost? Want dat testen ze. Want als jij je terugtrekt en je in jezelf kruipt eigenlijk, dan ben je trainbaar. En als jij troost zoekt of geborgenheid, dan ben je niet trainbaar. Oké, nou dat vind ik sowieso al een heel heftig gegeven. Dat je gewoon weggelegd wordt als pasgeboren babytje, hè, voor 24 uur. Schokkend. En ik heb dat vaker gehoord. Dat er dus ook wel gekeken wordt of je überhaupt overleeft die 24 uur. Hè? Want normaal gesproken heb je natuurlijk zorg nodig. Gelijk als pasgeboren babytje. Dus of je ook die wil om te overleven. Of je dat dus ook zo sterk hebt dat je dus blijft leven dan in die tijd. Is het herkenbaar voor jou? Nou ja, ik wist dat niet. Maar nu ik dat zo hoor, denk ik die wil om te leven. En wat er daarna allemaal gebeurd is. Mm-hmm. Ja, die is wel zeker aanwezig. Ja. Een hele sterke wielskracht. En die er wel is. Ja. Denk jij dat je ook al eigenlijk in de baarmoeder dan al verdeeld bent geraakt? Of is dat buiten toen deze trainer jou zoveel pijn heeft gedaan dan voor het eerst gebeurd? Of heb je daar niet zo'n zicht op? Nee, dat weet ik eigenlijk niet zo heel erg goed. Ik weet wel dat ik een tweelingbroer had. En die is in de baarmoeder, die is overleden. En dat gevoel dat hij doodging, zeg maar, dat hij stierf, die voel ik nog steeds. Die kan ik navoelen, zeg maar. Dus ik weet, daar eigenlijk werd ik al verlaten door het meest dichtbijzijnde wezen, hoe noem je dat? Leven wat er was. Ja. Dat verliet mij toen al. Ja. Dat kan hele diepe sporen nalaten. Ja. Hè? Dat is sowieso ook wel iets. Hè? De alleengeboren tweeling. Ja, dat is al een ding. Ja, ook al ben je in een gewoon gezin. Dat klopt, ja. Ja, je hebt altijd een hele diepe leegte die je met je meedraagt. En eenzaamheid, verlatenheid. Zonder dat je eigenlijk precies dus dat kan aanwijzen. Ja. Dus die heb ik gevoeld daar. En dat was een hele heftige. En rondom het geweld. Ja, ik kan me dat zit in mijn lijf. Dat voel ik in mijn lijf. Ik heb natuurlijk
niet echt actief herinneringen aan, maar wel dat voel ik in mijn lijf. Gevoelsmatige herinneringen. Ja, precies. Ja. Nog even voor de luisteraars. Jij noemt het training. Ik noem het vaak programmering, maar we bedoelen er eigenlijk hetzelfde mee. Hè? Ja, en als je dan, en dat heb ik later gehoord, dat weet je natuurlijk helemaal niet, maar dat ik trok mij dus terug. Dus ik was trainbaar vanaf dat moment. En als je dat dus niet bent, ja, dan ben je eigenlijk overbodig, nutteloos. En ja, zo'n kindje sterft dan vaak aan een wiegedood of een ander onverklaarbaar, dat wordt weggeschreven door de arts die ook in de groep zit. Ja, want je bent natuurlijk wel een geregistreerd kind. Ja. Hè? Dus je bestaat ook voor de buitenwereld. Dus zomaar verdwijnen, dat kan natuurlijk eigenlijk dus ook niet. Er komt wat is een vage reden? Nou, een wiegedood. Want dat kan je niet goed aantonen. Nou ja, dat kan het dus dan zijn. Dus dat ik dat trainen of dat weggaan, ja, maakte dat ik nog maakte dat ik leefde toen op dat moment. Ja. Dat is natuurlijk. Ja, want je bent gewoon een pasgeboren babytje. Ja. Als daar dan al zulke gruwelijke dingen mee gebeuren en zoveel pijn wordt gedaan, dan is het al een wonder dat je dat overleeft eigenlijk in feite, toch? Ja, en dan dat je weet dat het een test is om te kijken van hoe ver ga je. En dat is ook een karaktertest natuurlijk dan al. Ja, het is wel. Ik kan het nu heel makkelijk even vertellen. Nou, maar precies. als dat eventjes tot je doordringt, dat is afschuwelijk. Ja, daarom wilde ik dat ook eventjes toch zeggen. Hè? Want dan hebben we het gewoon echt over een pasgeboren babytje. Gewoon heel klein, heel teer, heel kwetsbaar. Ja. Ja, ik zei net van, jij was een geregistreerd kind. Hè? Dus je was bekend bij de buitenwereld. Maar er worden in deze netwerken ook ongeregistreerde kinderen geboren. Hè? Of kinderen die niet geregistreerd worden als ze geboren worden. Heb je daar ervaring mee? Ja. Als eerste, om het een beetje in de context te plaatsen, is het wel handig om te weten dat je dus, in mijn geval, heb ik meerdere ouders gehad. Dat je een soort van, je hebt je eigen ouders, zeg maar binnen de buitenwereld ouders. Je biologische ouders? Mijn biologische ouders. Maar in de cult heb je ook nog cultouders. Okay. En daar wissel je in de zoveel tijd wissel je daarvan. Dus dan heb je eigenlijk verschillende cultouders. Ja. En ja, dat is de opzet vooral om nergens aan te hechten. Dat is een beetje de reden daarachter. Maar daarin komt het wel voor dat je dus halfzusjes hebt. Ik heb een halfzusje gehad. Dat was dus het dochtertje van mijn vader. Met een andere vrouw die dus in de cult ook zat. Maar dat kindje was niet geregistreerd. Heb je die gekend? Ja, die heb ik gekend. Die kwam ik dus heel vaak tegen op feesten en op bijeenkomsten. En ik wist dat zij dus een halfzusje van mij was. En of dat nou gezegd was, dat denk ik haast wel. En ik kan me niet zo goed meer herinneren. Of dat ik het wist gewoon van voelen. Dat je het voelde, ja. Maar het wordt natuurlijk ook gezegd om mee te kunnen chanteren of mee onder druk te kunnen zetten. Dus ik denk haast dat het wel gezegd is aan mij. Ja. En chanteren, onder druk zetten, daar bedoel je mee dat jij iets moet doen en als je het niet doet, dan gebeurt er iets met haar? Ja. En dat, zo'n meisje waar je dan meer mee hebt, je hebt daar toch wel een soort van bloedband mee. Dat gaat je meer aan het hart dan een willekeurig ander kind, wat daar ook aanwezig is. En dat raakt veel meer. En dat doet nog wel een keertje extra bedenken van, zeggen we ja of nee? Ja, nou daar word je ook mee gemanipuleerd waarschijnlijk met die band met haar. Ja, klopt. Ja. Dus ik denk wel dat het expres gezegd is. Ja. En ik kan me ook herinneren dat ik een aantal keren een jongen heb gezien. En hij was een donkere jongen. Van een jaar of 8, 9. En hij had wat donkere krulletjes. Ja, wat ze daarmee deden in de groepen. En hoe ontzettend ze die hebben mishandeld. En uiteindelijk ook hebben ze laten sterven. Dan denk ik, die moet wel in zo'n netwerk zijn geweest. Want die was niet meer toonbaar voor de buitenwereld, zeg maar. Die hebben ze verborgen gehouden. Kan niet anders. Ja, vreselijk.
Ja. Ja, en ik denk wel dat kind moet ergens weggehaald zijn uit een, als minderjarig asielzoeker misschien wel. Ik weet het niet zo goed, het is lang geleden. Maar het was geen Nederlands geboren kind. Oké, ja. Ja, die kinderen lopen ook risico, hè? De alleengaande minderjarige asielzoekers. Er zijn natuurlijk helemaal dan geen ouders bij. En dit zijn natuurlijk super kwetsbare kinderen. Ja. En we weten ook wel dat er heel veel van die kinderen verdwijnen. Ja. Daar is onderzoek naar gedaan. Ja. En dat zal deels ook door deze netwerken, of in deze netwerken zijn. Ja, vooral dat ik zag dat hij zo ontzettend vermagerd was. En zo buitensporig veel mishandeld was. Ik denk, dit kindje kan je niet morgen naar school laten gaan. Nee, dus die leefde gewoon helemaal niet in de buitenwereld meer, bedoel jij? Nee, precies. Dat kon gewoon niet. Nee. En de ongeregistreerde kinderen leven ook niet in de buitenwereld, hè? Nee. Dus daar vond ik altijd wel dat daar een gradatie in zat van het lijfelijk kwaad toedoen aan het lijf, zeg maar. Ja, wat zichtbaar. Zichtbare sporen van mishandelingen en van allerlei andere dingen. Ja, bij een kind wat weer naar school moet de volgende dag wordt het veel onzichtbaarder gedaan, bedoel jij te zeggen. Ja, de klappen waren net zo hard, maar ze kunnen ook echt slaan zodat je het niet weer ziet. Ja. En bij de ongeregistreerde kinderen of de kinderen die ergens anders naartoe hoefden, daar maalden ze daar niet om hoe het eruit zag. Konden ze hun gang gaan en dat zag je gewoon. Ja, vreselijk. Ja. Dat was goed te zien. En ik denk dat ik daarom ook wel wist van die horen, die moeten morgen weer naar school. En ik hoop misschien dat ik ze volgende keer nog zie. En anders weet ik dat ze dood zijn. Ja. Wil je nog meer vertellen over hoe dat met je halfzusje afgelopen is? Of? Eigenlijk niet. Omdat het mij heel erg raakt. Ja. En de herinneringen zijn nog heel levendig voor mij. Maar heeft het niet overleefd. Dat is zeker. Maar hoe dat gebeurd is, uiteindelijk is ze gestorven op een afschuwelijke manier. Net als alle kinderen die daar gestorven zijn. En het is best wel moeilijk, deze podcast, omdat het zo persoonlijk is om dingen te vertellen. Maar ik ga hier ook niet 45 minuten zitten huilen. Dat heeft ook geen zin. Maar het is echt wel van mij schipperen van hoe zeg ik iets en leg ik het uit. Zoals 24 uur op de grond. Ja, ik heb dat al een aantal keren eerder gezegd. En ik kan dan ook wel een beetje automatisch overkomen. Maar zo voelt het van binnen helemaal niet. Ik weet heel goed dat dat echt heel foute boel was daar. Maar omdat je toch bezig met een podcast bent en dat ook nog wil vertellen en mensen over wil laten horen, is dat soms een beetje schipperen van waar laat ik de emoties en waar praat ik op de juiste manier een fatsoenlijk verhaal bij elkaar. Ja, dat is wel eens een beetje moeilijk. Ja, dat is heel begrijpelijk natuurlijk. Het zijn eigenlijk hele emotionele dingen om over te praten. En het zijn natuurlijk ook hele diepgaande dingen. Ja. En het is verschrikkelijk lijden wat jij hebt ondergaan, maar ook wat je hebt zien gebeuren met anderen. En ja, daar zijn natuurlijk ook gewoon geen goede woorden voor te vinden. Hè? Dus ja, we doen ons best om daar zo goed mogelijk over te kunnen praten. Maar het is natuurlijk ook heel begrijpelijk als je wel emotioneel wordt. Maar ik snap heel goed dat als je praat, dat je dat niet altijd tegelijkertijd ook allemaal kunt voelen. Nee, en daar zorg ik voor mezelf ook wel in dat het haalbaar blijft. En dat ik me daarvoor ook wel een beetje bescherm. Ja. Dus als het een beetje automatisch klinkt, dan is dat niet mijn bedoeling. Maar dan ook om mezelf een beetje te beschermen. Ja, dat is dan de manier waarop je er wel over kunt praten eigenlijk. Waarop je er wel over kunt vertellen. Ja. Ja. Ja, want als ik erover vertel, als zou ik over mijn zusje vertellen die daar gestorven is. Het staat op mijn netvlies. Ik kan het zo terugvertellen, maar ja, ik doe mezelf tekort om dat zo ook in het openbare te gooien. Ja, snap ik. En ik vertrouw er ook op dat je daarin heel dicht bij jezelf probeert te blijven. Hè? Van wat je wel en niet kunt delen, ook wat je zelf aan kan. Ja, en uiteindelijk elke survivor heeft zijn eigen verhalen hierin. En kan heel goed bedenken hoe het is als iemand sterft voor je ogen. Dat brengt mijn verhaal niet extra in mee, zeg maar.
Het voegt in die zin niet iets toe Nee, om de gruwelijke details te vertellen. Bedoel Nee, jij? het voegt niet iets toe. Iedereen dat- heeft daar zijn eigen verhalen voor. En iedereen kan daar heel goed zelf iets bij bedenken. Dat denk ik ook, ja. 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 Ja, misschien is het gewoon sowieso wel goed om eens even te vertellen aan de luisteraar dat wij doen dit natuurlijk ook voor de eerste keer, hè, een podcast. Hoewel dit is de 3e aflevering, maar toch, dit is ook nieuw voor ons. We zijn hier helemaal geen professional in. Dus wij proberen het zo goed mogelijk te doen, maar het is voor ons ook leren en groeien en ook van de feedback weer leren. En we praten er soms over alsof het allemaal gesneden koek is. Want dat is het eigenlijk natuurlijk voor ons. Hè, voor Emma omdat het haar eigen ervaringen zijn. En voor mij omdat ik natuurlijk al zo lang werk met survivors van deze vreselijke dingen. En dan komt het misschien soms over als gesneden koek. Of ik vergeet gewoon vragen te stellen die misschien voor de luisteraar heel belangrijk zijn. Maar daarin zijn we gewoon aan het leren. En we hopen er steeds beter in te worden. Maar we zijn niet perfectionistisch. Nee, en we gaan wel eens van hak op de tak. En ja, heel veel onderwerpen zijn voor ons ook gewoon om over te praten. En ja, dan proberen we ook wel in de afleveringen gewoon de beetje chronologische volgorde aan te houden. Maar en we hebben het er net over gehad, dat kan ook eigenlijk gewoon haast niet. Want het is zoveel en zo groot. Maar we doen ons best. En ik denk dat goed is. Dat is genoeg om ons best te doen. Ja. En het is inderdaad, er is zo ontzettend veel over te zeggen dat het gewoon niet mogelijk is om een soort chronologische volgorde te hebben. En dan zullen er toch altijd weer dingen zijn die later nog weer aangevuld kunnen worden. Dus, maar goed, wij zijn voorlopig niet van plan om hiermee te stoppen. We gaan gewoon door zolang als wij dat zo voelen en willen. Ja. Dus vanzelf komt er van alles en nog aan bod. Nou, we kregen namelijk een hele mooie vraag. En ook een hele moeilijke vraag. Van hoe laat je nou eigenlijk je kern groeien? Daar heb ik het natuurlijk toch over gehad in de eerste en de 2e aflevering ook wel. Ja. Hoe laat je je kern groeien? En voor mij is dat eigenlijk een beetje heel vanzelfsprekend. En toen kregen we de vraag van hoe doe je dat? En toen dacht ik, ja, dat is een goede vraag. Hoe doe je dat? Ja. Nou, daar heb ik echt een poosje over na moeten denken. Want ik wist het eigenlijk helemaal niet echt goed. Want ik hoor dus van Carla ook dat er dus heel veel mensen zijn die wel dis hebben, maar niet een grote kern. Ja, die dat in elk geval helemaal niet zo ervaren. Hè? Die geen kern in zichzelf ervaren. Of waar inderdaad de kern heel klein is gebleven. Of een babytje is gebleven. Of heel erg verborgen is geraakt. Zodat de persoon in het heden eigenlijk helemaal niet meer ervaart dat er nog ergens een kern is. Klopt, ja. Ja, want ik vertelde net over dat ik een babytje was. En 24 uur op de grond. En daar ben ik ook voor het eerst gesplitst. Daar is mijn kern gesplitst in, en wij noemen dat de eerstgeborene. Die is daar afgesplitst van mijn kern. En vanuit die eerstgeborene ben ik verder gesplitst. Daar is het systeem eigenlijk beginnen met opbouwen. Dus als ik dat zo voor mij zie ik dus wel dat er een stuk kern van mij bewaard is gebleven. En zo heb ik dat ook ervaren. Dat is natuurlijk op zich al heel erg mooi. Dat er nog een stuk kern eigenlijk een soort ongeschonden bewaard is gebleven. Is die kern dan een babytje gebleven in eerste instantie? Niet als babytje. Maar wel, ik denk wat jij net zei, dat ik het meeste kan herkennen in helemaal teruggedrongen. Okay. Helemaal weggemaakt. Omdat ik heb gemerkt, de eerste jaren dat ik met mijn begeleider aan de slag ben gegaan, dus met mijn delen, is dat we heel veel gesprekken hebben gehad. Hij heeft heel veel gesprekken gehad met mijn buitendelen en met mijn verdedigers, want die kwamen natuurlijk al heel snel boven. Van er is hier niks te zoeken en wegwezen. En het gaat allemaal prima met ons. Dat zijn meestal de eerste delen, denk ik, de beschermers, toch? Ja, dat denk ik wel. Die in actie komen als het iets te dichtbij komt. Ja, daar heeft hij dus best wel heel veel tijd en aandacht en energie in gestoken. Ik denk ook wel met het doel om een stuk vertrouwen te winnen daarin. En
ook te laten zien van... ik ben er en ik ga niet weg. Want wij zijn altijd natuurlijk eindeloos verlaten en verlaten en verlaten. En dan komt er iemand en die zegt, ik wil met jou werken. En ik ben er en ik ga niet meer weg. Nou, dat was echt een nieuwe boodschap die we niet kenden. En die dus ook echt, met de ene die geloofde dat onmiddellijk. En die had echt zo van, ja, eindelijk. En dan was hij van, nou, dat gaan we nog wel eens uittesten. En de ander zei, nou, daar geloof ik niks van. Iedereen, weet je. Dus dat werd heel wisselend ontvangen. We kregen toen ook wel snel de jongens en meiden voor die heel makkelijk in staat waren om mij weg te maken. Die dus heel makkelijk met foefjes van en huppakee, en mij is er niet meer. En zo konden zij dus hun eigen agenda's en eigen plannetjes blijven draaien. En met die is er niet meer bedoel je dan eigenlijk dat je het allemaal niet meer meekreeg? Ja, dan werd ik dus helemaal naar achter gedrukt. Helemaal uit het bewustzijn eigenlijk. Uit het bewustzijn, ja. Dus dan kreeg je gewoon niet meer mee wat er in het bewustzijn gebeurde. Ja, en ik denk dat daar mijn kern ook altijd is gebleven. Buiten het bewustzijn. Die heeft eigenlijk niks meegekregen van wat er verder gebeurd is. Nee, dat klopt. En in mijn kern wist ik eigenlijk heel erg goed... wat mij heel erg opviel, is dat ik heel goed wist... wat goed en fout was. Ik had daar een groot onderscheid in. En dan denk ik, daar heb ik veel over nagedacht. Als je dit hebt meegemaakt, dat je dan wel eens zo murf bent, dat je denkt van, het maakt mij niks meer uit of het goed of fout is. Ik doe het wel, weet je wel. En dat heb ik nooit gehad. En die beweging heb ik bij heel veel van mijn delen teruggezien. Als van, het maakt wel heel erg uit wat hier gebeurt. En wat hier gebeurt, klopt niet. Zeg je eigenlijk dan ook dat... hoewel jouw kern niet meekreeg wat er allemaal gebeurde... op de achtergrond toch de drijvende kracht eigenlijk was? Nou, soms denk ik daar wel over, ja. Dat dat zo is. Want dat is eigenlijk toch wel een heel stukje karakter wat daar zit. Een stukje onrecht waar we niet tegen kunnen. Maar ook een stukje van, dit is goed en dat is niet goed. En je kunt wel 100 keer zeggen dat het wel goed is. Het is gewoon, je gaat het niet goed bij me kunnen praten. Ja, ik vind dat altijd ontzettend mooi. Want ik geloof dat eigenlijk wel heel erg. Hè? Dat je kern, of een stuk van je kern in elk geval echt ongeschonden bewaard kan blijven. Maar dat daar eigenlijk degene woont die je in wezen bent. Ja. En die dus niet aangetast kan worden door alles wat er dan door de daders gebeurt. Ja. Want wie je in wezen bent, is nog ergens onder alles. En die blijft dus eigenlijk ook ongeschonden. Ja, en zo ervaar ik dat echt gewoon precies. Wat mooi. Door alle jaren heen denk ik, ja, maar zo zit het, denk ik, bij mij in elkaar. Ik heb het teruggevraagd aan mijn begeleider. Hoor. Ik wist het gewoon dingen niet meer. Omdat heel veel dingen gaan bij mij op gevoel en intuïtie. Maar ik ben ook heel visueel ingesteld. Dus ik zie ook gewoon dingen die moeten gebeuren. Ook in de binnenwereld, zeg maar. Dat is, ja, ik denk dat dat een zegen is als ik dat zo heb. Dat je kunt kijken in je binnenwereld, bedoel je? Ja. Ik denk dat dat ook wel een zegen is. Want ik ken ook verschillende mensen die dat helemaal niet kunnen eigenlijk. Hè? Die dus wel van alles voelen vanuit hun binnenwereld. Maar die eigenlijk daar geen zicht op hebben. Ja, ik zie mijn delen. Ik weet hoe ze eruit zien. Groot, klein, jonge meisjes. Het maakt niet zoveel uit. En ik denk dat dat helpt. Omdat ik dus ook, als je ze ook ziet, zie je ook een houding. En het is natuurlijk vaak, zeker bij de verdedigers, een grote mond. Maar als ik verder kijk, dan zie ik daar gewoon een heel kapot hart. En daar heb ik heel vaak op in kunnen spelen. In de verdedigers. En dus niet alleen maar reageren op wat ze zeggen, maar dus ook van dieper doorkijken. En, achter het gedrag. Achter het gedrag eigenlijk kijken, dan, zeg maar. Ja, precies. Ja. Nou ja, en vanuit... Ja, toen wist ik dat nog niet, maar dat kan ik dus nu vertellen. Maar wij zijn op een gegeven moment wel begonnen met... dat we merkten dat de grote jongens, de verdedigers, grote meiden... dat die de kleine delen, echt de babytjes, de peutertjes... aan de kant drukten steeds. Van, ze zijn niet belangrijk. Ze zitten alleen maar te schreeuwen, ze zitten alleen maar te huilen. Ze zijn irritant, lastig. Ik had daar last van. Nou ja, last is een beetje een naar woord, maar ik voelde die onrust van hun door de dagen heen. Bedoel je nu van de kleintjes? Of van die peutertjes en babytjes. Ja. Want zij raakten mij precies op waar zij gesplitst en getraumatiseerd zijn. En dat was
verlaten zijn, alleen gelaten worden, geen vader en moeder hebben, alleen zijn. Intense leegte. Ze hadden pijn. En die voelde ik. En het enorme huilen, constant huilen de hele dag door. Daar hadden mijn buitendelen, die jongens die ook dus aan de buitenkant hun werk moesten doen, hadden daar echt last van. Want het was een complete stoorzender de hele tijd. Dat lijkt me ook best wel heel heftig als je voortdurend gehuil... Want ik neem aan dat je dat dan hoorde in je hoofd. Dat hoorde ik in mijn hoofd. Ja. En dat is een ontzettende trigger. Ja, Een stoorzender om te concentreren op de andere dingen. Dus ik had met mijn begeleider over gehad van het is eigenlijk wel heel erg belangrijk dat we wat met dat kleine spul gaan doen. Met die babytjes, met die peutertjes. Toen hebben ze een poosje ondergebracht in een soort van crashachtige toestand. Een paar grote jongens en meiden opgezet. Nee, wij zorgen wel voor ze. Nou, helemaal goed. Maar het huilen stopte niet. nee. En op een gegeven moment dachten we van ja, wat hebben ze dan nodig? En toen dacht ik, ja, met mijn moederhart, dat kleine babytje moet gewoon vastgehouden worden. Ja, En die peutertjes moeten getroost worden. Want ze zitten nog steeds in die traumatische situatie. situatie. Ja, zij leefde daar nog in. Ja. Ja. En toen hebben we de stoute schoenen aangedaan, want dat was heel spannend. Want als ik namelijk dichter bij mijn delen kom, of ze uitnodigen om dicht bij mij te zijn, voel ik hun, merk ik wat ze denken, merk ik hoe ze zijn. En dat is soms hartstikke heftig. Ja. Want ik voel dan letterlijk ook hun pijn. Ik zie wat hun aangedaan is. Dus hoe meer ik naar elkaar toe ga, hoe meer ik van hun meemaak. Ja, En dat vond ik heel erg moeilijk. Want als ik bij zo'n babytje in de buurt kwam, dan zag ik die dus op de grond liggen daar. Helemaal alleen. Gewoon navelstrengetje, alles zat er gewoon nog aan. Ik denk, maar ik wil dat niet zijn. Ik wil daar niet in de buurt komen, want dat doet mij zozeer om dat te zien. Want ik weet dat ik dat ben. Ja, Ja, die vertaalslag kon ik. Ja. die kon je dan vrij snel maken. Dus dat was elke keer wel echt de moed zoeken om dat te gaan doen. Maar wat wij gedaan hebben is eigenlijk van, we lopen naar binnen. En mijn begeleider, ik weet niet hoe hij dat gedaan heeft precies, maar die kon mee. En we hebben dat kleine spul opgepakt. En eerst bij mijn begeleider tegenaan gezet. Gewoon dat hij daar arm eromheen. Dat de handjes gevoeld konden worden. De armen gevoeld. Gewoon fel, weet je wel. Gewoon lichamelijk contact. Huidcontact. Ik merkte dat er heel veel huidhonger was. Dan denk ik, ja, dat is ook niet zo verwonderlijk. Als je dus zo klein bent en je bent nooit bij je moeder geweest. Nee, precies. Dus dat vond ik ook niet raar of zo. Nee. Maar het was wel even zoeken van, hoe gaan we dat doen natuurlijk. Hè? Ja. Want het was wel weer één lijf. En dat is natuurlijk ingewikkeld soms. Ja. En, Lijfelijk ben je geen babytje meer. lijfelijk ben je geen babytje meer. Nee. Dus dat was ingewikkeld. In die tijd heb ik ook een andere begeleidster erbij gehad. Dat was een vrouw, dus dat was handig. Dan kon je iets meer in bewegen, zeg maar. En we hebben gewoon dat kleine spul gewoon tegen de begeleider aangezet. En de handjes vastgehouden. Het gezicht mocht af en toe gevoeld worden als dat nodig was. En zo konden we die babytjes het gevoel geven van, je bent nu geborgen. Eerst, mama was er niet toen, maar dat kan je natuurlijk zeggen tegen zo'n kleintje, maar dat helpt niet. Maar dat was wel de beweging die we maakten. Hè? Ja. Wij zijn er nu. En in het begin, mijn begeleider is er nu. Want ik was daartoe niet in staat nog, omdat ik was nog te ver naar achteren. In het begin kon je dat nog niet zelf. Nee, dat kon ik niet zelf doen. Ik kon op een afstandje staan kijken. Ja. Maar verder niet daarop. Je kon nog niet op handelen. Nee, ik kon maar niet je op wilde handelen. het wel Ik wilde dat dit er wel gebeurde. naartoe. Precies, je wilde wel dus dat het ik gebeurde. stond dat toe. Mijn jongens en meisjes, het ging altijd in overleg, ook met de grote jongens en meiden. Ja. Omdat daar ook nog wel heel veel connecties waren. Dat er grote jongens waren die zeiden, ja, maar die delen, daar heb ik altijd voor gezocht. Die horen bij mij. Oh ja. En denk maar niet dat jij daar aan gaat zitten. Ja. Oh ja, die waren Dus ook heel beschermend, dus over sommige kleintjes. Ja. Dus dat moet altijd heel goed in overleg. Zeker. En dat ze erbij konden zijn. En dat ze konden kijken. Ze mochten er bij wijze van naast gaan zitten. Dat hoeft natuurlijk helemaal niet. Dat is helemaal niet nodig. Maar dus ze stonden op een afstandje te kijken. Maar altijd, hou maar in de gaten. Doe maar. Ja. Wij doen geen dingen die niet kunnen. Mm-hmm. Wij doen geen dingen die geheim zijn. Nee. Dit is alleen maar koesteren,
vasthouden en laten merken aan dat kleintje, je mag hier huilen en je mag uithuilen. En je mag, ik heb later een psycholoog gehoord die zei, als je een kind valt, komt naar binnen gerend, mama, weet je wel, kruipt bij je op schoot. En daar maakt hij eigenlijk heel de emotionele beweging af. En als hij getroost wordt en dan krijgt een pleister, er wordt naar hem geluisterd, wordt gekoesterd, kusje erop, snik, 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 klaar. Nou, dan heb je die emotionele beweging afgemaakt. Dus toen dacht ik, maar dat is eigenlijk heel erg belangrijk. Dus we hebben dat kleine spul, die kleutertjes, de peutertjes, de babytjes, hebben we ruimte gegeven om gekoesterd te worden door iemand die wij vertrouwden. Ja. En daar konden ze hun beweging afmaken. En daar kwam rust. Ze stopten met huilen. Ze stopten met roepen om mama en papa. Er kwam rust en er werd vertrouwen van, maar er is dus nu wel iemand. Er werd ook wel eens heel strak vastgehouden, weet je wel, van je mag nooit meer los. Maar dat je dan weet, maar volgende week is die er weer hoor. Weet je wel? En die week daarna is die er ook weer. Dus dat vertrouwen ging eigenlijk groeien. Dat ging groeien, ja. En op een gegeven moment zei mijn begeleider van, Emma, kom eens wat dichterbij. Wil jij ook dit babytje even vast gaan houden? En dat ik erbij naast kon gaan zitten. En het niet altijd direct durfde vast te houden, maar dat ik een handje vasthield. En dat kon je dan van binnen doen? Ja, eigenlijk? Dat kon ik van binnen doen. Ja. En op een gegeven moment dat ik denk, maar dit is een stukje van mij. Dit ga ik nu heel dicht tegen mij aantrekken. Dat kon je voelen. En toen kon ik dat gaan doen. Ja. Maar ik had daar die vraag over van de bange kern. Dat was die vraag. Want mijn kern is nog zo bang. Nou, ik was scheidbenauwd. Ja? Ik was zo bang. Het is zo heftig wat je van hun... Ja, je vermengt daar. Dus je maakt alles mee wat hun hebben meegemaakt. Ja. Het is eigenlijk... je krijgt eigenlijk terug wat zij voor jou gedragen hebben. Ja, dus dat is het. En voor mij voor de eerste keer. Ja. En dat je dan de ernst ervan tot je door gaat dringen. Denk ik, want dit is zo heftig gedrag. Wat ik zie bij dat kleine spul. Dat is niet van, wat ik eerder noemde, dat is niet van zweetvoeten of dat je papa een keertje verkeerd naar je gekeken. Maar dit is zo heftig mishandeling. Dit is zo heftig verkrachting. Dit is zo heftig verlaten zijn. Dit is zo in de war gebracht, compleet. Het is natuurlijk ontzettend intens. Omdat als je zo klein bent, kun je je eigen emoties totaal niet reguleren. Nee. En je emoties mochten er op dat moment ook niet zijn. Nee, klopt. Als jij dat babytje was wat weggelegd is, die kon daar niet heel hard gaan huilen. Nee. Dat was niet de bedoeling. Nee, dus dat is altijd gestopt dus daar. Dat is altijd moest dat binnengehouden worden. Ja, en dat was ook echt gewoon als we zo'n kleintje bij ons trokken, uiteindelijk bij ons en later helemaal bij mij. Ja. Dat was onbedaarlijk huilen en onbedaarlijk pijn hebben. Weet je? En dan denk ik, kom alsjeblieft bij mij. Dan ging je echt voelen dat je het ook wilde om ze bij jou te nemen. En daarin merkte ik dus dat ik begon te groeien. Want er kwam een heel groot stuk moedergevoel kwam over mij. Dat had ik natuurlijk van mijn eigen kinderen. Maar dat had ik nooit gehad, nooit gevoeld voor mijn kleine delen. Ik merkte dat ik daarin ging groeien. En op een ander vlak ben ik gaan groeien naar mijn jongens en meiden. Dat ze zeiden van... dat ze lieten blijken van die kleintjes mogen allemaal lekker daar tegen die begeleider aan zitten en wij niet, weet je wel. En toen zei ik, maar jullie hebben net zoveel meegemaakt als dat kleine spul, nog meer. Jullie hebben ook zo'n pijn van het verlaten zijn en zo'n pijn van het alleen zijn. En die intense leegte ervaren jullie ook. Je bent welkom. En dat ging natuurlijk op een hele andere manier, weet je. Dat zijn jongens en meiden. Ja. Maar die willen wel gewoon eens even voelen dat er iemand is. Ja, precies. Die willen een arm om hem heen. Of even van, dat heb je gewoon hartstikke goed gedaan. En die hebben natuurlijk hele andere behoeftes. Ja. Maar die waren er wel. En dat wij daarvoor ruimte maakten. En ook bij mij. En dat ik hun dus een soort van doorzag. Dat ik door dat gedrag, door dat hele schreeuwen, dat hele agressieve gedrag heen kon. En kon denken, ik zou ook zo reageren als ik dit leven achter de rug had. Ja, tuurlijk. Ja. En dat ik leerde daarin ook om mezelf erbij te pakken. En eerlijk naar
die jongens en meiden ben gegaan van... Ik wil bij jullie zijn. En ik vind het hartstikke eng. En ik vind het moeilijk. En ik ben hartstikke bang. En dan zei ze, waarom ben je dan bang? Ik zei, nou ja, als ik bij jullie kom, dan voel ik wat jullie voelen. Ja. En nu niet. Weet je wel? Ja. Nu denk ik wel eens, doe jij maar. Ja. Ik zeg maar, ik kies ervoor om naar jou toe te stappen en jou aan te raken en dichtbij me te trekken als je daar behoefte aan hebt. Maar wij vermengen dan met elkaar. Dus dat betekent dus dat ik jouw gevoelens krijg, maar jij krijgt ook mijn gevoelens. Ja, dan ga je echt samen voelen. En zij hebben natuurlijk al die tijd eigenlijk jou ook beschermd daartegen. Ja. En dan ga je eigenlijk samen voelen wat er gebeurd is. Ja. En hoe was dat voor jou delen dan? Want zij hebben jou dus eigenlijk altijd beschermd. Ja, ineens kom jij eigenlijk naar hun toe. Konden zij dat toelaten? Nou, ze hebben mij wel zien groeien daarin. Ze hebben natuurlijk altijd gezien hoe ik er met de kleine spul om ben gegaan. Ook buiten de sessies pakte ik dat op en ben ik dat thuis gaan doen. Ja. Dat hebben ze gewoon gezien. Er is ook, qua intuïtie heb ik heel veel gedaan. Het is niet dat ik eindeloos naar binnen liep om daar gesprekken te voeren. Het ging ook gewoon door de dag heen. Ja. Op je intuïtie eigenlijk. Gewoon een beetje natuurlijk. Ja, en dat ik wel eens dacht van, hoe weet je dat? Ja, maar ik ben door die en die bijgepraat. Oh, nou, prima. Weet je wel, helemaal goed. Daar heb ik niks van meegemaakt. Maar dat geeft niet. En zo gebeurden er dus ook dingen die vanzelf gingen. Oh ja. Dus je kreeg eigenlijk dan nog steeds niet alles mee, maar dat gaf ook niet. Nee, want dan is het leven hier ook niet meer vol te houden. Als je alles mee moet krijgen. Ja. Precies wat er gebeurt van binnen onderling en zo. Nee. Maar zolang het ten goede eigenlijk is. De hoofddelen die hebben heel veel meegekregen van hoe wij dat proces van, hoe we die kern hebben laten groeien. Het proces van hechting. Het proces van geborgenheid. En daar was zoveel body onder gekomen eigenlijk. Dat ze zeiden van, maar wij kunnen dat verder ook hier gaan dragen. En dat ik ook wel eens delen had. Jongens, ik echt deze week. Nou, dan kwam er bijvoorbeeld bij een sessie een nieuw deel naar boven. Dat ik wel eens overleg van, ja jongens, ik kan hier van de week gewoon zo weinig tijd aan besteden. Omdat ik kan, er staat in het gezin ook van alles op stapel. Dus hoe gaan we dit doen? Nou, zeiden ze, ik hou me er wel even bij. Ik zorg wel even dat hij niet weer kwijtraakt in het systeem. Oké, dus dan gingen ze ook voor elkaar eigenlijk zorgen. Ja. Ja. Of wij praten hem wel even bij met wat er allemaal gebeurd is de afgelopen jaren. Dan denk ik, wat fijn. Ja. Dan hoef ik dat niet te doen. Als er een nieuw deel of zo Als er een nieuw deel kwam. kwam. Ja, in het begin heb ik dat echt... opnieuw de rondleiding door het huis. En opnieuw iedereen voorgesteld bij wijze van. Ja. Maar op een gegeven moment zeiden ze van, nou, dat doen wij wel even. Of het ging dus door de vermenging heen. Kwam die informatie allemaal beschikbaar. Ja. Dus dat ging ook gewoon. Sommige dingen zijn heel moeilijk terug te vertellen. En uit te pluizen van dat ging precies zo. Of dat ging precies. Heel veel dingen gingen gewoon ook zo. Dat is voor mij ook heel herkenbaar. Hè? Als zo'n proces eenmaal in beweging komt, dan gaat het ook een beetje natuurlijk. En dan kan je soms niet altijd terughalen. Hoe is iets nou veranderd? Of hoe is iets nou gebeurd? Of hoe ben je ergens in gegroeid? Hè? Omdat het is een soort natuurlijk verloop. Als eenmaal dat proces gestart wordt, dan blijft het ook gaande. Zelfs als je er even geen aandacht aan kan besteden. Of als je er even niet bij stil kan staan. Dan gaat dat proces toch door. En dan ineens kijk je terug en denk je, dit is veranderd. Of dit is gegroeid. Of dit is gebeurd. Ja, klopt. En dan kan je niet altijd terughalen van, dat is misschien precies zus of zo gegaan. Nee, klopt. Is dat herkenbaar? Ja, dat is heel erg herkenbaar. En maar ook gewoon de lof naar mijn delen toe. Van als ze dus weer bij hadden gepraat. Jongens, geweldig, weet je wel. Jullie helpen gewoon. En ook andersom dus. Dat ze zeiden van, Emma, wil jij even met die even praten? Of wil jij zorgen dat die met de begeleider aan bod komt? Want dit is, die kunnen we niks mee. Nee, dus er werd ook informatie gewoon dan eigenlijk weer aan jou doorgegeven van wat er nodig was. Ja. En wat ik, over de bonding zeg maar gesproken. Ik denk dat ik het meeste heb kunnen geven aan hun, dat ik de lading wat zij meedroegen heb kunnen erkennen. Ik weet nog heel goed dat ik een keer bij jou was en dat ik eens een keer wat vertelde over mij en dat jij zei, en toen schoot er een van mijn jongens boven en die zei toen, ik ben geslagen. En dat de tranen in jouw ogen stonden
En dat ik van binnen hoorde, nou, als ze daar allemaal moet huilen, dan weet ik het ook niet meer. De rest, dat wil ze vast niet horen, weet je wel. Dus maar, dat was voor mij wel echt een eye-opener. Van ja, als er zoveel al met je gebeurd is, kan je ook gewoon heel erg afvlakken en heel erg murf worden. Ja. En denk ik, dan is het toch ook mijn taak om constant die lading op de juiste plek terug te leggen. Ja. Om dat te erkennen. Ja. Ja. En want- door dat vermengen, werd ik daar constant met mijn neus bovenop gedrukt. Van, oh ja. Ik heb één voorbeeld over een babytje die op een gegeven moment, dat ik die bij me trok. En dat ik rook aan haar en ik rookte een lijmlucht om haar heen. En ja, dat is PVC-lijm, die ken ik van onze verbouwing een poosje terug. Ja. Dat ik denk van, ja, maar dit is lijm. Dus jij kon eigenlijk van binnen ook ruiken? Moet Ik kan dat van zo? binnen ook ruiken. Ja, oké. Ja. Nou. Geen poepluiers hoor. Nee. Maar ik kon zij ademde lijm uit. Oké, dat kon jij gewoon ruiken. Ik kon dat ruiken Ja. en ik denk, wat is dit? Oké. En ik heb haar bij me gepakt, vond haar wel heel wazig. Ze was flauw, slap. Ik denk, ja, dit is niet goed. Dus op een gegeven moment had ik dat even gestopt en teruggegaan naar het hier en nu, zeg maar. Dus ik zei tegen mijn begeleider, ik ruik lijm, PVC-lijm. Ik zei, wat is dit? En toen zei hij van, dat wordt gedaan om kinderen te verdoven, dat ze geen pijn meer voelen. Ik denk, ja, die snap ik, want je hebt de lijmsnuivers van de straatkinderen, die had ik begrepen. En toen zei hij van, maar het wordt ook gedaan zodat een babytje dus geen hongergevoel meer heeft. Nou, die sloeg in als een bom. Zo, ja. Ik denk, dit is echt gewoon heel, heel, heel heftig. Ja. En ik ben teruggegaan, bij wijze van weer naar binnen. Ik had het babytje nog steeds tegen me aan. En ik heb haar zo gekoesterd en ik heb haar zo vastgehouden. En ik heb volgens mij, ik weet het niet precies wat ik precies gedaan heb, maar ik denk dat ik gewoon mijn pink heb aangeboden voor haar hongergevoel te stillen. In plaats van die lijm, zeg maar, sabbel maar op mijn vinger, bij wijze van, weet je wel. En dat hebben ze gezien. Dat hebben de grotere hebben dat gezien. De grotere delen, ja. Dat ik dus zo voor haar wil zorgen. Zo wil aan haar hoe noem je dat? Haar behoefte wil voldoen. Dat Ja. ik daarnaar zoek, naar Ja. mogelijkheden. Ja. Dat heeft heel goed gedaan. Wij hoeven dat allemaal niet meer te beschermen. Breng maar naar Emma. Die zorgt daar heel goed voor. Ja. Oh, dus zij gingen eigenlijk gewoon met hun eigen ogen zien hoe goed jij dat kon. Ja. En ook durfde nu inmiddels. En, Ja. en dat zij gewoon vertrouwen in jou kregen. Ja. Ja. En wat wij ook hebben gedaan is, als er zo'n kleintje tot rust was gekomen. Het was ontspannen. En het had niet een echt verhaal om nog te moeten vertellen. Het was vooral, dat waren echt de emotiedragers eigenlijk dit. Ja. Dat we ze hebben laten integreren. En dat maakte dat dus heel veel rumoer verdween uit het systeem. Maar hij heeft ook weer geholpen dat ik dus ook weer meer heel kon worden. Dus ook weer kon gaan groeien in mijn kern. Maar dat is ook wel weer, hoe doe je dan integratie? Ik voel zo'n vraag opkomen. Ja, precies. Dat kan ik gewoon eigenlijk niet zo goed uitleggen. Hoe een integratie werkt. Ja. Ik denk dat dat ook heel moeilijk uit te leggen is, inderdaad. Ja. Maar het heeft dus wel rust in je systeem, meer rust in je systeem gebracht. En het maakte ook dat de kern weer heler en sterker werd. Ja. Ik heb vooral veel integratie gedaan bij delen die veel emoties met zich meedroegen. En daar waren zij voor bedoeld. Ja, dat was hun stukje om dat te dragen eigenlijk. Ja. En dan denk ik, die emoties horen bij mij. Want ik heb daar dus nu erkenning aan gegeven. Dat verhaal wat zij hebben meegemaakt, nou, zoals dat meisje met die lijm. Dat heb ik meegemaakt met haar. Ik heb haar iets kunnen geven wat ik had. En dat is dan ook voldoende.
En dan worden ze eigenlijk niet meer nodig in het systeem. Zo zie ik het dat. Ja, precies. Dus niet meer als los deel nodig om te blijven. Nee, zij sturen het systeem niet aan. Nee. Het zijn, en daar heb je verschillende categorieën in. Delen die heel erg meedraaien. Maar dit zijn allemaal losse delen die afschuwelijke dingen hebben meegemaakt. En dat is eigenlijk ook het enige wat hun dragen. Ja. En op het moment dat dat eigenlijk bij jou komt. Ja. En jij dat ook kan erkennen. En ook kan erkennen als van jou zijnd. Ja. Dan kun je dat eigenlijk ook bij je nemen. Ja, en zeker dit meisje, dat heeft dus veel te weinig eten gehad. Zijn meer delen die veel te weinig eten hebben gehad. Ik ga daarvoor zorgen, vanuit mijn kern zorg ik dus gewoon dat ik 3 keer per dag eet. Ja. En dat maak je dus heel praktisch eigenlijk weer in het hier en nu. Ja. Nou, en heel belangrijk, denk ik. Want als deze delen heel weinig of geen eten hebben gekregen, dan heeft je lichaam dus honger geleden. Ja. En dan heeft je lichaam eigenlijk ook tijd nodig om vertrouwen te krijgen dat het gevoed wordt. Ja, dat klopt. is dan heel belangrijk. En dat is ook wel heel herkenbaar voor mij, van de mensen die ik ken. Dat het hongerlijden is ook wel een fundamenteel onderdeel eigenlijk van wat er gebeurt in de netwerken. Ja. En hoe belangrijk het dan dus eigenlijk in je dagelijks leven van het hier en nu is om aan je lijf te vertellen, ik voed jou. En om dat je aan je lijf te laten merken. Ja, en dan geef je ook weer vertrouwen naar die jongens en meisjes binnen. Ja. Oh ja, ze zorgt ervoor. Emma zorgt voor ons. Ja. Ze ziet ons, ze hoort ons. Ze geeft ze besteedt dat eerst uit, omdat ze dat zelf nog niet kan. Aan iemand die zij vertrouwt. En dan pakt ze dat later op. En dat geeft een enorm vertrouwen. Ja, supermooi dat dat zo kan. Ook heel bijzonder, denk ik, dat het zo kan. Ja, ik denk het wel. Ja, echt. Ja. Nou, dankjewel Emma dat jij ons zo meegenomen hebt in hoe het bij jou gegaan is om jouw kern te laten groeien. Wat eigenlijk ook gebeurd is, onder andere door de zorg te leren voor jouw kleine delen. Voor de babytjes en de peutertjes en de kleutertjes van binnen. Ja. Dat is bij jou op een hele bijzondere manier gegaan. Ja. Waarin je ook 2 begeleiders had, een man en een vrouw, die jou daarbij geholpen hebben. En die dat ook eigenlijk een beetje voorgedaan hebben aan jou. En jou daarbij geroepen hebben. Om dat zelf langzaam maar zeker over te gaan nemen. Nou begrijpen wij natuurlijk dat er ook mensen zijn die dat helemaal niet hebben. Hè? Die misschien helemaal geen begeleider of therapeut hebben die dit met hun doet of kan doen. Ja. Maar het is voor babytjes en kleintjes is de tastzin eigenlijk het belangrijkste zintuig. Om te kunnen ervaren dat er iemand anders is waar je geborgen bij bent en waar je veilig bij bent. Dus de aanraking van een ander persoon is daarin wel heel erg belangrijk. Ja, klopt. Ja. En sommige mensen hebben dat natuurlijk gewoon niet bij hun begeleider of therapeut. Dus, maar dan zou het misschien ook bij een goede vriendin of bij een tante of bij iemand waar je veilig bij bent. Bij iemand die oké is, zou het ook kunnen. Dat die eens een arm om je heen slaat of je hand vasthoudt. Zodat je eigenlijk aan je binnenwereld kunt laten voelen van er is iemand, er zijn mensen. Want dat is denk ik vooral heel belangrijk voor een babytje wat zo verlaten en alleen is. Om te voelen en om te ervaren. Ja, klopt. En vooral de opstap. Als iemand je daarbij helpt, of wie dat dan ook is, dat maakt niet zoveel uit. Maar dat je de opstap maakt van er is dus buiten ook iemand die veilig is. Ja. Je groeit in een netwerk waar iedereen onveilig is. Maar we leren dus nu dus ook dat er dus iemand veilig is. Dat is een hele belangrijke. Ja. Maar ook dat je het daarna zelf op gaat pakken. Ja. Want vanuit jezelf ga je dus groeien. En word je veel krachtiger als je dus dat zelf op gaat pakken. Ja, dat is inderdaad zo. Het is en. Hè? Het is dus en dat je die ander nodig hebt in eerste instantie. Om het te leren. Het te leren. En te durven. Ja, precies. En om het daarna dan zelf op te gaan pakken. Ja, en zelf ook aan je delen die zorg te leren geven. En te gaan want diegene geven. Die is dus niet altijd beschikbaar. Nee, precies. Om de week, om de 2 weken. Nou ja, zeg het maar. Ja. Maar jij bent zelf altijd beschikbaar, dag en nacht. Ja. En als je dat zelf kunt gaan doen, dat gaat zo snel dan. Dat is zo'n proces om
om in te gaan. Ja, nou dat gaat waarschijnlijk niet altijd zonder weerstand in het begin. Nee, zeker niet. Nee. En dat moet niet een rem zijn om het niet te gaan doen. Nee, precies. Nee, want er zit dus heel veel kracht in als je het uiteindelijk dus zelf kunt doen. Ja. Ja, dat is jezelf ook emotioneel leren reguleren. Heb je ook andere mensen bij nodig. Ja. Hè? Veilige mensen die dat met jou doen. Ja. En als je in zo'n netwerk of in zo'n groep of in zo'n cult opgroeit, is er natuurlijk niemand die dat doet. Hè? Nee. Maar je gunt jezelf ook om op te groeien, om volwassen te worden. Zeker. En dat vind ik een hele mooie voor mezelf. Ik gun mezelf dit leven, maar ik gun mezelf ook om groter volwassen te worden. Ja. Mijn eigen emoties te reguleren, Precies. eigen keuzes te maken. En dat werkt hier allemaal aan mee. Ja, dat is zo. Ja, dat is heel mooi gezegd. Nou, dat was best een intensieve aflevering, denk ik. Ja, Hè? stel, ja. Ja. Dus voor nu gaan we het even hierbij laten. En dan zullen we de volgende keer wat meer ingaan op de achtergronden van programmering en training. En van daaruit ook verder praten over hoe dat bij jou is gegaan, Emma. Ja, lijkt me goed. Tot de volgende keer allemaal. Bedankt voor het luisteren.